Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Archimang, Lukumang, Nana Sasaba Yokoromo, we wato serf we kartu. A Yusuf Serana Seip Sadeni, Foroisi, I Gadri, I achtertuin, wie spedef ma Masernang, we bari o di sobu son Noordgomit, Zuid, Oost-Gomit, West, u alamala u kakayesi fu Archi, prespartori. En tide, mis dong, nango prespari minister. A minister, die kan taki, na papa konder na emu sorgu taki, alasani, fu Granlanti, nangade mensen voor teju moro fara minister ka ini. Ja, meneer Gambo en alle luisteraars, kijkers, welkom ook. En we gaan een beetje praten inderdaad over OW. Zo, we minister a fos actief mi na disi. Sana de woroko di OW serefi dus lek ministerie. Ja. Wan nanga sa sanga ba yo wan sabi, pedem go pot karaji of pe wan san musup sa, de no go na wan verkeerd presi of got nap meki barata pustarati. De wan sabi, sana a woroko fu a ministerie OW sa de san sa de do. Ja. Ja, meneer Gambo, kijk, een belangrijk brokken voor OW. Alles maar sap OW, Ja. egaliseer passie naar de gotro, toch? Ja, maar ja. dat is niet het enigste werk, Oh. toch? OW heeft met gebouw, Ja. OW heeft met brokkie, Ja. et cetera. Maar OW heeft ook het beheer over alle de staatsgebouwen, naar de staatsvoertuigen en materieel. Dus het is veel werk. Wakti minister meno koti moko. Ja. Sobu so, wins wan ministerie, wan tra ministerie met tak bij wijze van paraten financiën. Ja. Dat is wan lanti auto. Ja. Da auto dati, ana minister voor financiën aba auto. Ana ministerie dat aba auto, auto af away. Nou, auto de staat, Ja. maar in een taakstelling in een wet, Ja. dat OW de ministerie, ze moest coördineren, ze moest bestellen, ze moest onderhouden, Ja. ze moest registreren, Sani. Ja. Toch? Het kan niet zo zijn waar auto in een bos Ja. en je weet het niet. Nee. Of een auto de bewaard ergens in een Ja. garage en je weet het niet. Dat is onze taak als OW. En ook die gebouwen. Je mag zeggen een gebouw zomaar zo. Nee. Toch? Na een taakstelling voor OW. Dus los voor de Sani, met passie, etc., hebben we ook deze bijzondere taak. So, dus dat want ik minister. De lai worko want same yere nyonsu so dan auto des so, dan dis des so. Dus dat, maar fasan dat e waka. Wel, als aan Ewakaboom, vandaag heb ik afgesloten een ophaalprogramma voor alle gewezen ministers. Ja. We produceren een lijst, we zijn een lijst die naar president, naar parlement. Ja. De kansie, zomaar werken mee, zomaar no werken mee. Ja. Toch, zomaar tak weg van hier, toch, et cetera. Ja. Of adres spoorloos. Ja, ja. Toch, je zegt van toen minister die nog op adres, Ja, maar, ja. maar ze leven nog. Toch? Dus vandaag, morgen dragen we dat over aan justitie, dus maar Sanoa werkt mee. Ja. Dan gaat het. Maar ik ga je zeggen, meneer Gambo, 90% heeft meegewerkt. Mooi zo. Ja, toch? En we loeken naar de staan van wat heb je allemaal? Heb je een wachtershuis? Heb je een vlaggenmaas? Ja, heb je ja. een voertuig? Dus we hebben het heel professioneel gedaan. Ja. Heel goed. Maar ministers bij Kong komen en gaan, Ja. zo voeren, Ja, afgelopen jaren. Ja, ja, We ja. hebben dit niet gedaan. Oh, dus Je wat vergeet voor Doasani. dus een soort overdracht nog vinden plaats. Dus Nee. de man was aan gewoon. De Libasani. Oh ja. Zo, maar minister dus do kon verstaan na sasa bij jo koromo. U kon verstaan sang minister et du sherefi. Dus a work of away. Zo. Maar minister, want me psa me reastrati me si want to sani. Want to presi vooral de passie dus de hoofdwegen. Ja. Me si de berm. De hoog begroeid. Fa je doator dat. Ja, kijk, de bermen hebben hoog gras, Misabasani. Ja. De Gotro op hoog gras, of ze zijn helemaal dicht. Ja. Maar we zijn zover. We zijn zover dat je ziet de poklijn en move in het veld. Alle district. Ja, ja. Voor haal de biggie trends op. Ja. En u gaat zien over een paar weken dat we komen naar de Osso, de Chin Gotro. Ja, ja. Die worden ook grondig opgehaald. En dat wat trasan de bermen.
If je go van oost naar west, Ja. dan zie je hoog gras. Het is mooi, is groen natuur. Ja, Toch? ja. Die is naar groene economie. Toch? Maar dit is een beetje onveilig. Ja. Dus we starten naar een MAI-programma. Oké. Toch? Je moet sabi dat toen ik minister was, dan ben ik eerst gaan inventariseren. Wat hebben we eigen huis? Ja. Wat kunnen we zelf doen? Ja. Maar meneer Gambo, if een maaimachine de in een busi, dan moet ik dat eerst terugbrengen. Oh ja, Toch? dus Toch? wacht even nog kort voor dus dat na apis achterstand. Achterstand. Sayu Ja. abi, Ja. want dat is maar orde zijn lek na den ab den. Precies. Toch? If we tractor bij de inkomen wijnen, wat geen probleem bij de, wat filter. Ja. En het stond jaren daar, dan ben ik eerst dat gaan oplossen. Ja, ja. Toch? Die machines werken nu, eigen beheer. Ja. Maar nu, ik kan doen alles aan een machine. Dus we bestellen toe brushcutters. Ja. En we doen wat toe aanbesteding. Dat is no, yogoshi. Dat vanaf Albina tot Nikeri. Ja. En in den bierti, Ja. tot die hoofdpassie, gaan we met ondernemers verder doen. Want je moet sabi Ja. dat wij moeten ook gras maaien bij overheidsterreinen. Ja, ja. Toch? Dat mag niet verwaarloosd zijn. Oké. Dus nu we maken een verdeling. Wat kunnen we zelf doen? Ja. En wat we niet zelf kunnen doen, dat besteden we aan. Dus Yogoshi, binnenkort agras Osaka. Osaka. Mooi zo. Ja, want als aan dat nou een probleem vooral die de score op Ja. zitten, dat moet scoren, de no wakatapa Ja. beram, de wakatapa strati. Precies. En die sabi in een verkeer ja zo, ja want to boem onbehoorlijk chauffeur. Ja. De En manier daarachter staat hoe biggie hè. Ja. Kijk maar naar de schoolterreinen. Ja. Kijk naar sportvelden. Ook zo hoog gras. Ja. Dus met de minister van Onderwijs kunnen we het gezamenlijk doen. Juist. Toch? Met de minister van Regionale Ontwikkeling en Sport. Ja. Want die sportvelden naar minister van Ros. Ja, ja. Vele mensen denken dat OW die sportvelden moet maaien. Nee. Is niet waar. We helpen wel af en toe. Ja. Maar daar staat het gras ook hoog. Dus we hebben ook gesproken van, kunnen we kijken hoe we het kunnen Dus maaien, in- onderhouden. Maar Ja. dan kunnen die kinderen spelen, toch? Dus in feite de hij controle een soort cluster. Ja, Dus precies. het ministerie, de Ja. overlap de serie, Ja. dat wij je Ja. Dus hoe zou je dat we een beetje achterstand, hè? Ja. Maar we vragen nog een beetje geduld, want we lossen ze aan op. Mooi zo. Zo, minister, dan een beetje probleem daar. Want misschien is het feit dat je de bezig de machine kon vrij, dus Magenta kanaal ook zetbakken. Maar je hebt een probleem daar, ja, toe woningproject, Ja. lanti oso, Ja. dat na Helena Christina. Ja, en bakasi ja, wan swampu. Ja. Dus als swampu dat hij moest spoor aan water tjago naar Magenta kanaal. Feit denk factor dat hij. Wel, de woningbouwproject nou wat biggie ete hadi, maar we lossen op toe, want ik ben geweest naar het veld voor alle de project. Ja, En langzaam gaan we alles oplossen. ja, We gaan start zijn naar wat toe project, Ja, ja. die al lang zijn opgezet. De ene van Toetlifo bijvoorbeeld, maar het renteproject. ja. Mijn opdracht, laten we het probleem oplossen, is een makkelijke oplossing. Ja. Want het project de een bekken. Oh, Dus- dus water is zakka Ja, komen jaar meteen. in jaar uit, je gaat een probleem. Ja, Waterstand halve meter, 1 meter, dat kan niet. Nee. Toch? Dus terwijl maar bij verkaven hebben ze niet goed opgelet. En wat biggie kanaal, de VC. ja, Toch? Maar ja. Dus we lossen dit probleem één voor één op. Ja. Nieuwe kanalen, betere ontwatering. zo. En in de nieuwe verkaveling, Ja. dan gaan we strenger opletten. Zo, maar minister, wat mooi tori dus, dat wan taki, i tek wan ministerie, die in feite katak na wan de moro bigi ministerie. Ja, Luco OW is niet alleen Koppenhamerstraat of Nee. Lachmanstraat. Nee. OW de in Heerkondre. Ja. In Nigeria heb je een bigi kantoor. Maar Ja. ook in Brokkepondo Para. Ja, ja, Ook in Albina ja bigi kantoren. Want overal heb je wegen, Ja. bruggen, Ja, ja. steigers, water, ja, gras. ja, Toch? Dus OW de à la presse. Je hebt ook veel staatsgebouwen. ja, ja. We zijn verantwoordelijk voor alles. Zo, maar minister, dus dat wan taki, sang je termina spreiding van woroko, dus dat men begrijpt. Maar ano deso kan de dat ja bif go bousma om, dus wan soort wan systeem vastma kan verstaan dat de moest pot de vinger, vooral de ede man, ve pot de vinger tapa pols, ja. Fu sabi tak lukuno a woroko disi min afga minister fosi mim saptak mim doen. Ja, want toestand de inderdaad, bijvoorbeeld hou je omgeving schoon. Ja. Toch? Je moet geen flessen gooien buiten. Ja. Toch? If je ziet, het gras is een beetje hoog, kan je een
een houwer nemen en het zelf even doen, toch? Inaf wat die overheid of die machine go kong. Want in Osabi, nu gaat die machine vaak zien, maar soms moet je jaren wachten. Zo, mino kotimo voor minister. Maar op alle beschikking Ja. schreef hij dat hij eigenaar toch? Ja. Asma die abba Ja. beschikking. De verantwoordelijk vindt in Gotoro, Ja. Nanga en En Berm. berm, helemaal eens. Nou, een wet, ja, een wet voor 1980. Je moet zelf met een schop je gootjes schoonmaken. Ja. Toch? Idikasani. Toch? Maar dat gebeurt nergens bijna. Dus we komen bakken naar een voorlichting, Ja. een campagne. En de grootste zorg de verlaten percelen. Zo. Toch? Dus massa sa liep de impressie, boedel, toch? Dat moest los op toe. Ja, ja. Toch? Want het is een hinder voor iedereen. Toch? Inderdaad. Dus we konden de boete, dat alles maar dat op een perceel verlaten, moeten het gaan onderhouden. Ja. Het mag geen last zijn meer Dus voor de lanti buren. doen dat je pailanti. Jo pailanti, precies. En Ja. niet 5 SRD. Nee, want meer bonkopu. Ja, niet 5 SRD, het gaat een mooi bedrag zijn. Oh, dus dat want dat je praxeert dat je denkt toelees fossie Ja. in onderhouden. Precies, ja. Mooi zo, minister. Zo, dan una voor temoro, minister. Maar dan kan de ja een laatste sani sa iwan teji a volk a people. Want ja, zo lees je soms maar nee verstaan aan Ja. dat de go jeng de egi weni, de egi versie de go pot na sani. Ja. En ja, ja, ba gelegenheid. Ja, oké, meneer Gambo, kijk, het ministerie van OW Euroko tranga, aladesma Euroko, maar we hebben een biggie achterstand. Ja. We hebben een biggie achterstand in onderhoud vooral. If you look there, passie. Ja. Is om te huilen en weg te rennen. Ik Ja. wil niet eens het raam open doen, zo erg aan passie. Maar ik beloof dat we met alle den passie egaliseren, no alleen denk, dus wanneer het droge tijd wordt. De Gotro Isabi, we zijn al bezig, we zijn al begonnen. Ja. Nou, een biggie achterstand, want money moest de. Ja, If a patu bij een biggie olo. wat krater. Ja, een krater. Dat is het grote probleem. Dus het heeft een paar maanden geduurd, maar nu amoni de. Ja. Amoni is kong voor minister van Financiën. Dus ook haal de grote optrenzen. Verkeersveiligheid. Nou, wat Trastani, je ziet, we zijn al bezig wat te doen. Ja. Verkeersveiligheid, zebrapaden, beleiding komt langzaam. De mensen zien het. Dus we zijn met al die dingen bezig landelijk. Dus Toch? dat want dat justitie, nanga Ja. OW, Ja. is het samen. Ja, dus wat OW betreft, de man moet sabi dat OW is nu volop begonnen om onderhoud op te pakken in alle buurten. En wat laatste sani, natuurlijk, je hebt dus maar sa vaste no. Ja. Dus ik wens ze veel zegen in de vaste periode. En if klachten de voor de bevolking, op een klachtenbureau, Ja, toch? Je kan juist. deponeren die klacht in Nikeri, Albina, op hoofdkantoor. We lossen ze op. Mooi Toch? zo. Je ziet dat de straten die onder water lopen, we lossen ze langzaam één Maar voor één zeker. op. Ja. Dus mijn acties maar volg nieuws voor OW, toch? Een Facebookpagina, webpagina, wat OW allemaal doet. Maar we zitten langzaam, komt alles goed in orde. Maar belangrijk is, dus man moet sabi, ik had maanden nodig om heel veel rommel op te ruimen, Ja, ja. in kaart te brengen. Ja, ja. Toch? En nu gaan we met de uitvoering starten. Dus dat want dat je ontmest daar eerst aan. Ja, ja. Mooi zo, minister. Weet dat je grantanje en we hopen dat je abi want er lees pakken. Ja, meneer Gambo, bedankt en ook de luisteraars en kijkers. Mooi zo. Meneer Gambo heeft maar op klachten Ja. over een roken voor UW. Ja. Toch heeft je op een klacht voor een passie of een gotro of vuil ophaal, Ja. dan kunt u gewoon bellen naar 53 14 91. Dat naar BIU. Ja. Of je kan zijn WhatsApp bericht Ja. naar 855 8209. Toch? En wat e-mailadres dit toe, maar dat is nou een lange adres. Maar u kunt gewoon kijken op gov.sr ook. Gov.sr, dat je gaat naar het ministerie van OW. Ja. Dat je vindt alle informatie, alle klachtenlijn, klachtennummer. Sma je tro vuil. Dat Ja. was een nummer voor milieupolitie. Mooi Toch? zo. Na 50 jaar je ziet een nummer online. Ja, ja. If je hebt een klacht voor bouw, want Tosani, bouwpolitie nummer D. Ja. Bel gelijk de mensen. Inaf bel minister. Ja, ja. Morgen. Je bel gelijk, je tikt een nummer en dan geef je je klacht gelijk door. Dus niet, die is naar de klachtennummer voor het ministerie voor Openbare Werken. Zo, utaki, het wel lezen, minister. We taki grantanje van informatie die. Ja. So, we arti maluku mana na sasa ba yokoromo wala mala lontu
Dat is een baba minister voor bouw departement, want dat zou de elkaar oweef afvosting. Maar die daarna de owe en vede change, owe en dati. Maar die daarna de met een minister en die tekst en uitleg over de workers dat doen. Maar nou ja, zo braad skoif kom. Ja, maar serga mo dorobaga, maar ja, volgens mij bij jou aftak des maar odi atrase. Alla de diaspora we baden odi en we accident hadden bangi de sturu fuko arkidentori. Zo, we die braad skoif kom. Dan want to no go si de in Saranan konder, so bu so mama Saranan. Isabi ja tu soort libisma braad. Ja. Ja. Isabi wie soort geloof aan jou, wie soort volk naar jou of ras naar jou, na tu soort libisma na mode. Maar buwan nga ontakro. Ja, bun libisma, na takru libisma. Zo. Maar isabi desan seifsa, dan weten jongens in korte broeken, bij kotwa odo. Sabelig uit. De betak. Tegenwoordig is de wereld zo boos dat men geen slechte bedoelingen behoeft om opgehangen te worden. Sobuso, je abi een man en een vrouw. Die in feite odo die se passa den. Mino sapsana agremu asan se krioneer den ati. Ja. Mek de stel de zich zo op. Terwijl wa wansting. 5 en een pistool dat. Ja, met de eerlijk jaren min of en boom, omdat even een probleem de, alla ons hebben een probleem. Muso. Even een probleem de, dat je kan tak intern, tak aan een man, dat natori, maar als je go begin met die bari, Ja. a strati, Ja. dat is aan dat veeripje, zo maar Nee, zeggen. no kapoti, no kamp. Nee. Dis mine kar vuile was. Nee. Dis na gewoon expressie. Ja. Want dat jest desma disi, de toesma disi. Dus mijn actie a voorzitter voor Granland krutoso. Isap fosi ibe abi de udu sturu toch. De jest jarusu sturu. Ja, ja. Dat den podji de toesma dati. Je verstaan. Want nona confis kom bak sturu dabi toch. Dus dat. Isap one of de sturu betreu, maar be siribit. Ja, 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 misa beter. Zo. Dus dat een pot de jarusu sturu die de bakada de kais doen, dat kan de door kon rusten. Ja. Want jarusu na wan taku siti. Ano wan boonsan ja. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Maar zeggen we Want je libi nu een vicieuze cirkel. Ja. En als je niet eruit stapt, je biedt aan mij serefi. Ja. Dat is. Zo. Dus dat je verstand artje manluku man, sobuso a odo di mikoti, voor tegenwoordig gaan de sobuso, die dena de agron tapu. Libisma de na agron tapu, die de so fire, so atibron. En atibron en mek bomching. Helemaal niet. Nee. Nee. Maar isap samwan taki. If isap taki, i abu een bepaalde verleden. Isap het ook. Dat je mitanga iseref baka. De eerlijk de gwena dungru camera. Natuurlijk. De stel iseref de gewetensvragen. Taki, me chami iseref na fasi. Maar sambedu ben ik voor verbeteren vatbaar. Want er zijn dat prinspari. Ja, ja. Takangami. Natuurlijk, je moet naar camera. Altijd weet dat je, ja, dit zijn het de, je moet naar camera, de acties schrijven, dat je dan met de boem bezig. Ja. Ja, dat automatisch, je zegt ook, sanf zei. Ja. Oh, tegen zegt dat no boy. Ayeye serefi, ote tak nee. Calm down. Ja, tuurlijk. God forbid. Jij verstaat ook, want dat hij nog doet des aan dat hij taksan lekta bongara da fatap faya. Ja. Je verstaat. Maar dat is zo toe. Hij zoet toe pepper pep lekte los popcorn Dus dat toch. hij? Hij tak los en vast. Je sabi toch. En dat zij denk ik sa. Ja. Die tai wisma die de taksan jara. Dus als hij bij doet toch, dat je bij de takkie bekend. Ja, ja. Want alles maar ga hemel, maar no as maar no dede. Dat is. Je verstaat toch? Dat Arti is. maluku man, dat me bedoel taki o te kon pauze dat we arti een poco. Ja.
En Jere, wanneer niets iets is geworden, vergeet die iets, toch, dat je niets was. Dit zei, want wasan na mo Jere talaga. Bij ons was het goed, maar bij de heren, ai boy. Is die beter en en te wasabi, bij libi dong, dus afin fini fin libi. Dan als mamo vim arki, want de sap altijd moro you. En mi bigisma, beler mi taki, if I drai baka dioso, na doti strati yoshi, ma adoti nyoso, nooit is a machine. No, no, no. Contre mafusang, mafusang, ya broko wantra masaka fika chispidine. De wereld. Ya broko wantra masaka fika chispidine. Ala suma gron tapuide. Unamu meki bikija. Ala suma gron tapuide. Unamu meki bikija. Maluku na mazana ude. Unamu meki bikija. Baya ala suma zana ude. Unamu meki bikija. Go to ketinde tapukete. Unamu meki bikija. Mama na tilingale tapusijo. Unamu meki bikija. No understand that ne tapsiji noktede. Unamu meki bikija. Ya visna mama srefi. Unamu meki bikija. Mama nasribi krosi. Unamu meki bikija. Lekwa alas masabi mate desrefa no mantabu. Ishi. Unamu meki bikija. Matina magro tapunde. Unamu meki bikija. Tadi wala malasa naude. Unamu meki bikija. Kautu ketine tapunde. Unamu meki bikija. Mikano jamati linga ne tapusiki. Unamu meki bikija. Tratapu moni ne tapunde. Unamu meki bikija. Tite no masma naude. Unamu meki bikija. Pichi ketine tapunde. Unamu meki bikija. Mikano tratapu moni ne tapusiki. Unamu meki bikija. Unamu meki bikija tide. Unamu meki bikija. Unamu meki bikija no. Unamu meki bikija. En asana sade, kom tak motora op tuzo. Unamu meki bikija. Tede na libi, no di transporne. Unamu meki bikija. No lady trawa, no play bigi trawa. Unamu meki bikija. Wan gron tap kudu, na gron tap money. Unamu meki bikija. Gesan dat net tap dede de net tap siki. Unamu meki bikija. In alibi, ulibi suiti na makandra, dat die wa metejo. Unamu meki bikija. In tensa we de no no de. Uli bang osref. Unamu meki bikija. Omi mama gron tap munde. Unamu meki bikija. Wow. Zo, we dan desmataki. En a odo disi, af de tiriman van kondere. Ja. Wat ik nu doe, weet gij niet. Sobu so same do no in osabi. Maar baka disi sa verstand. I begrijp Ja, ik begrijp je. Takangami. Dus, ja, met die elegera masagrambo. Van je tak desansi de orodisi, Ja. toch? Dan yes dong, yes dong de arki, Ja, de denk je dat ay boy. Als dat masagrambo tak dape, mooi zo. dan moest go in isking. Dat wan taki, if je aartje, den sabi man voor voorstellen. Ja. Dus naar wijsheden luisteren. Ja. Want leren, nee, die wijsheid. Nee. Dat die takanga, sma die de besadig, dat de leer je, dat je verstand dat je no. Tempur mi futu so, mi mluku so tu stap mi meki. Helemaal. Dat je sabi serefi. Dat die. Zo, dat je verstand, dus odo disi, a regering taki, me kwanga fesi, Ja. me mek moeiti. Ja. Maar mi wan archi a de man van regering. Ja. Me ka taki chinsanga nana sasa bij Jokromo. Ik ben hier niet als president om te werken voor die volgende verkiezingen. Ik ben hier niet als president om populistische maatregelen te gaan treffen. Ik ben hier niet als president om mensen tegemoet te komen met, weet je, allerlei
privé dingen en dergelijke. Daarvoor ben ik er niet. Ik ben hier als president om dit land en het volk uit die crisis te halen, uit die diepe crisis te halen. Is een immense taak waarbij ik inderdaad die ondersteuning nodig heb van die samenleving. Inderdaad die ondersteuning nodig heb van zoveel sociaal-maatschappelijke organisaties. Natuurlijk zullen er altijd personen zijn die jou de hele dag gaan afkraken. De hele dag gaan bespotten. Allerlei negatieve opmerkingen gaan maken, beledigingen, bedreigingen, haat, etnische zaken. Via social media. Is a part of the game. Ik laat mij daardoor niet afleiden. Ik laat me daardoor niet beïnvloeden. Ze gaan moe worden. Ik heb een pad ontwikkeld. Een pad ontwikkeld om het land uit de crisis te halen. Met mijn regeerteam, met ondersteuning van zoveel mensen, nationaal en internationaal. Ga ik dat pad bewandelen. Step by step. Elke dag. Natuurlijk bid ik de Almachtige. Vraag ik om kracht elke dag. Elke week bid ik met teams die daar op het kabinet komen. En we vragen de Schepper om ons te leiden, ons te begeleiden. We gaan het land uit de crisis halen. Het wordt weer goed. Voor alle Surinamers. Ook de personen die jouw hele dag onaangenaam zijn, afgunstig zijn. Ook voor hun gaan we een prachtig land creëren. Het resultaat kunt u beoordelen. Op 25 mei 2025. Dan gaat u zien. Ai, asan sama met pramisi. Asan sama met taki. Dat we zetten onder. Kan we nog zetten 100%? Kan we nog zetten 90%? Maar zeker 75, 80%. Deel taki ai aboy zetten aan haar regeerteam. Zo, dat doe Archie, a president, zo moest a eerste burger van Kondere, Bararut. Ja. En a Mataki, a Deji a Kondere. Tuurlijk, maar daarom mama's doen dat bij toe toch? Juist. Ja toch? Maar Sami want tegen volk, we hebben tak over herstelplan. Ja. Maar ja, Juruno de. Nee. Dus eerst volgende keer, Ja. dan wordt tak over het Godoro, want we hebben gewoon pjus ook ba. Ja. Want boem maar inleggen uit tak een keur af en dan een keur af, je begrijpt toch? Zo lee. Zo lee, want Martin Schalkwijk leg het eruit, maar eerst volgende keer dat we leggen het dat morgen En uit. het was aan het gebeuren. Dus mij wakker vrede volk. Tak kurso doro 100, Ja. die zanga dat die. We ervaren geen die snobete kabra, pabode. Misschien is dat pas bij de nu aan wat bestemming, heb ik gewoon lange. Abe gwea, Ja. abe lowe. Lowe. Maar Zo. wat ik had horen, omdat teno de morgen, en misschien mij door dat, hè? Aan de tijd. Mijn tijd. Zo, we na sasa bij je kromo, u kon dorak bafa programma. En u hoop taki, lekfa, u charu seref na fasi, ja idul fiter, dus u horu serefi. Ja. Na biji bodano de, if i lobby serefi, de doen een gezinsforum. Ja. Isabi anders jogo 4 feest afes azet. Dat die. Want dape ei druk. Isabi toch, kono do dati, meku horu serefi, en met taku grantani, dat u teki yesi en ai, voor luku en jere. Sobuso, we baro di, te wantera lees baka. Ja, pos mi tapu ma, bades ma ook toe odi en mijn accident, dem lip go zo toe. Nyang boer, groente, fruit in nyang en drink voor water. En dat je tang go zo toe. En dat me actie nu. Te wantera lees baka. We taki grantani, nana sasa bij je kromo, dat dene baka wantera leesi. Get up, stand up.